Hallo, fijn dat je bent. We gaan het in dit webinar hebben over cholesterol. Daarin ga ik een aantal aspecten van cholesterol behandelen. Je kan vragen stellen via de Q&A. Dus als het goed is, dan zie je in je beeld een Q&A-tabje. Nou, daar kan je vragen stellen. De vragen worden door Rolina aan mij doorgezet. Nou, dat wil niet zeggen dat ik alle vragen ga beantwoorden. Het kan zijn dat sommige vragen eigenlijk bij een soort van voortzetting horen. En die ga ik dan na die tijd beantwoorden. Dus dan kan je nog kiezen of je ze wel of niet gaat bekijken. Dus we gaan het even hebben over cholesterol. Nou, er is van alles te doen over cholesterol. En er zijn ook een aantal zaken waar je duidelijk, je zou kunnen zeggen, kanttekeningen bij kunnen zetten. Als je een heleboel mensen gaat onderzoeken die hart- en vaatziekten hebben, dan zijn er een aantal mensen die inderdaad verhoogde cholesterolspiegels hebben. Dat wil niet zeggen dat iedereen verhoogde cholesterolspiegels heeft. Dus het kan heel goed zijn dat er sprake is van hart- en vaatziekten zonder dat er verhoogde cholesterolspiegels zijn. Dus hoe is men nu tot deze, je zou kunnen zeggen, constructie gekomen? Dat zal ik even uitleggen aan de hand van een aantal simpele voorbeelden. Zal ik? Dus dat is het begin. Vroeger waren er verschrikkelijk veel ooievaars. En nu is de ooievaarpopulatie behoorlijk gedaald. Dat is een gegeven. Dat is een feit. Vroeger was er per gezin, waren er per gezin ook heel veel kinderen. Dat is ook een feit. En nu zijn er per gezin maar 1 of 2 kinderen. Dus het aantal kinderen per gezin is ook enorm gedaald. En in wezen is dat natuurlijk ook logisch, want er zijn minder ooievaars. Nou, zo zie je dat 2 dingen die gelijktijdig voorkomen, die kan je op deze manier heel mooi aan elkaar knopen. Maar dat wil natuurlijk niet zeggen, tenminste ik ga er even vanuit dat iedereen snapt dat de kinderen uit de boerenkool komen en niet door de ooievaar gebracht worden. Dus dat dat sowieso een ding is. Dus als ze tegelijk voorkomen, wil niet zeggen dat er een oorzakelijk verband is. En dat wordt bij dit soort zaken misschien wel gedaan. Een oorzakelijk verband tussen hoge cholesterolspiegels en het voorkomen van hart- en vaatziekten. Dus ik zal een aantal zaken uitleggen over cholesterol. En dan kan je hopelijk zelf begrijpen hoe het zit met cholesterol en wat de plussen en de minnen zijn. Want cholesterol heeft eigenlijk een heleboel positieve aspecten. Dus cholesterol kan je misschien maar beter wel hebben. Ja, dus dan kan je misschien maar beter niet te laag hebben. Daar komen we straks op terug. Dus we gaan straks, wordt het helder hoe ik tot deze conclusie kom. Eerst even deze. Er wordt wel gezegd dat je op moet letten wat je in je mond schuift en dat de hoeveelheid cholesterol die je via de voeding binnenkrijgt, dat dat invloed heeft op het eindresultaat. Nou, nu is het zo dat cholesterol via de voeding, en je ziet wel staan dat bepaalde voedingsmiddelen verschrikkelijk veel cholesterol bevatten. Ja, hersenen bijvoorbeeld bevatten heel veel cholesterol. Dus als je runder hersenen eet, krijg je heel veel cholesterol binnen. En je ziet ook dat nieren heel veel cholesterol bevatten. En dat lever ook heel veel cholesterol bevat. En je ziet ook dat eieren best wel cholesterol bevatten. Ja, dus er zijn een aantal voedingsmiddelen die echt wel cholesterol bevatten. Wat klopt er nu van de bewering dat cholesterol via de voeding invloed heeft op het eindresultaat? Dat zal ik even uitleggen aan de hand van een aantal zaken. Alles wat je eet komt uiteindelijk, en dan teken ik even de korte route, komt uiteindelijk in de lever terecht. De lever, dat is een prachtig mooie machine, dat is een prachtig mooi orgaan. Die heeft verschrikkelijk veel taken. En een van de taken is het uitleveren en het maken van cholesterol. Dus de lever maakt zelf cholesterol. De lever is ook verantwoordelijk voor het leveren van 100% cholesterol.
Dus dat wil zeggen dat als je via de voeding, 3% cholesterol binnenkrijgt, dan gaat de lever 97% cholesterol er zelf bij maken. Als je om wat voor reden dan ook 0% cholesterol via de voeding binnenkrijgt, dan heeft de lever echt een hele vervelende dag, want dan moet hij er 100% zelf bij maken. Als je besluit om overal maling aan te hebben en heel veel cholesterol te eten, dus stel je voor dat je via de voeding 30% cholesterol naar binnen schuift, dat ga je waarschijnlijk niet redden hoor, maar stel je voor, dan is de lever je bijzonder dankbaar, want dan hoeft de lever er maar 70% bij te maken. Ja, dus je ziet dat de lever het leeuwendeel van de hoeveelheid cholesterol die uitlevert, zelf gaat maken. Dus de lever maakt cholesterol. Dat is niet voor de flauwekul. Dat doet de lever niet om jou te pesten. Dat gebeurt omdat er iemand is die erom vraagt. Ja, wat betreft de lever is het gewoon een kwestie van u vraagt, wij draaien. U vraagt veel, dan draaien we veel. Nou, om even de 100% kwestie uit te leggen, dat is de volgende. Het lichaam vraagt. Dus als het lichaam tegen de lever zegt, dit is even didactisch jongens, dus ga dit alsjeblieft niet tegen de dokter zeggen, want dan zegt hij echt van waar heb je deze informatie vandaan. Als het lichaam aan de lever vraagt van goh, ik heb behoefte aan 4 vrachtwagens cholesterol, dan zegt de lever, dat is prima, dan krijg je van mij 4 vrachtwagens. Dat is op dat moment dan 100%. Als het lichaam, om wat voor reden dan ook, geen 4 vrachtwagens vraagt, maar 8 vrachtwagens, dan zegt de lever, joh, hier heb je de 8, maakt mij niet uit. Je zegt het maar. U vraagt, wij draaien. Als het lichaam in plaats van 8 vrachtwagens 1 vrachtwagen vraagt, dan zegt de lever, oh, dan krijg je erin. Mij maakt het niet. Mij maakt het niet uit. Ja? Dus die 100%, die fluctueert. Want het ene moment heeft het lichaam heel veel cholesterol nodig. En het andere moment heeft het lichaam heel weinig cholesterol nodig. Dus de meest interessante vraag is misschien wel, van waar heb je die cholesterol eigenlijk voor nodig? Wat gebeurt er met het spul? Wat is de bedoeling daarvan? Nou, het allermakkelijkste is om te beseffen dat het lichaam niets doet om jou te pesten. Het lichaam gaat geen cholesterol maken om jou in de vlekken te jagen. En dat doet hij ook niet om de dokter te pesten. Het lichaam maakt cholesterol omdat het ergens voor nodig is. Nou, laten we maar eens gaan kijken waar je cholesterol overal voor nodig hebt. Want dat is best veel. Het is een hele belangrijke grondstof. Dus echt een hele belangrijke grondstof voor de aanmaak van heel veel hormonen. Maar dan niet alleen hormonen. Je maakt ook cholesterol omdat je dat nodig hebt als bouwstof. Je hersenen bestaan voor een groot gedeelte uit cholesterol. Sterker nog, je myelineschede kan je alleen maar maken met behulp van cholesterol. En je synapsen, die bestaan uit cholesterol. En dat hebben ze allemaal nodig om goed te kunnen functioneren. Ja, dus cholesterol is een bouwstof. Daar maak je je hersenen, een onderdeel van je hersenen. En je hebt het nodig in al je celmembranen. Dus al je cellen en al je celmembranen, daar zit cholesterol in. Dan moet je je voorstellen, je hebt in je lichaam heel veel celmembranen en daar zit allemaal cholesterol in. Dat heeft een functie. Ja, dat heeft een functie. Dus ook dat wordt niet gedaan om jou te pesten. Dat heeft een bepaald doel. Nou, laten we eerst maar eens gaan kijken waar je cholesterol allemaal voor nodig hebt. En hoe dat komt, dat cholesterol op sommige momenten hoger is dan op andere momenten. Want cholesterol fluctueert. Dus er is geen stabiele waarde. Het fluctueert ook
in loop van de dag. En het fluctueert in de loop van de week. En het fluctueert in de loop van de maand. Dus het fluctueert. Het is niet een vaste waarde. Omdat het altijd te maken heeft met wat heb je nodig en waar heb je cholesterol voor nodig. Nou, de cholesterol, dat heb je nodig voor de aanmaak van cortisol. Dat is één. Dat wil zeggen dat als je lekker in de stress ligt, dan heb je veel cortisol nodig voor de stresshandling. Ja, dus stress verhoogt de vraag naar cortisol, waardoor je vervolgens meer cholesterol nodig hebt als grondstof. Want je hebt cholesterol echt nodig om cortisol te kunnen maken. Dus dat is het. Stress is een ding. Dat verhoogt de cholesterolspiegel. Een tweede aspect is aldosteron. Aldosteron, dat regelt water en de mineralenhuishouding. Als je hartstikke staat uit te drogen, gaat je lichaam aldosteron maken. En de grondstof die daarvoor nodig is, is cholesterol. Dus dat betekent dat uitdrogen aldosteron verhoogt en de cholesterolspiegel ook verhoogt. Als je een mineralentekort hebt ten opzichte van het water, dan gaat precies hetzelfde gebeuren. Dan ga je aldosteron aanmaken. Dat aldosteron, dat kan je alleen maar maken met behulp van cholesterol, want dat is de grond, dat is de basis ervan. Dus uitdrogen en een mineralentekort gaat vanzelf de cholesterolspiegel verhogen. Heel eenvoudig. Heel eenvoudig. Er is er nog eentje die de cholesterolspiegel doet verhogen. En dat is oestrogeen. Dat is oestrogeen. Dat wil zeggen dat dames die hebben in de loop van de cyclus verschillende oestrogeenhoogte. Want als je namelijk baarmoederslijmvlies gaat opbouwen, heb je daar oestrogeen voor nodig. Dus in die periode is de cholesterolspiegel inderdaad hoger dan in een andere periode. Ja, dus in de cyclus heb je een verschil in oestrogeenvraag en daardoor in cholesterolhoogte. Dus er zit ongeveer 25% verschil tussen. Dus je hoeft in wezen niks te doen, alleen maar even te wachten totdat je in de gunstige periode van je menstruatiecyclus zit en dan is je cholesterol als vanzelf 25% lager. Geinig niet. Als je zwanger bent, dan is het de bedoeling dat er een kind komt. En dan is het misschien, ik weet niet zeker hoor, maar ik denk het, misschien de bedoeling dat het kind ook hersenen krijgt. En dan is het misschien de bedoeling dat die hersenen ook myelineschedes gaan maken. Dus terwijl je zwanger bent, heb je heel veel cholesterol nodig, want anders dan ga je je kind en de hersenen van je kind kan je dan niet goed ontwikkelen. Ja, dus er gebeurt dan iets met de hersenontwikkeling van een kind. Borstvoeding is hetzelfde. Via de borstvoeding ga je ongelooflijk veel cholesterol aan je kind geven. En dat is natuurlijk omdat, dat weten de meesten, hè? Je staat naar zo'n baby te kijken in de wieg en dan denk je, nou, deze is nog lang niet af. Er moet nog wat aan gebeuren. Zie, hij kan nog niet Shakespeare opzeggen. Dat kan hij niet. Hij moet nog even zijn hersenen laten groeien. Nou kijk, dat gebeurt onder invloed van oestrogeen. En dat gebeurt onder invloed van cholesterol als bouwstof. Ja, dus dan zie je ook dat tijdens de zwangerschap en tijdens de borstvoeding automatisch de oestrogeenspiegel verhoogd is, maar ook de cholesterolspiegel verhoogd is. Dat heeft een functie. Dat heeft een functie. Dus dat is die. Cholesterol heb je ook nodig voor de aanmaak van testosteron. Testosteron, dat is een hormoon, hè? Dat ga je heel veel aanmaken als je met je spieren bezig bent. Dus spierwerk, dus zwaar lichamelijk werk, dat gaat automatisch de testosteronspiegel volgen. Dat gaat automatisch een verhoogde vraag geven naar cholesterol. Dus de tuin omspitten, het is nu de tijd,
de tunnelspitten, dat levert automatisch meer spierbeweging op. Dat gaat automatisch zorgen voor een verhoging van de cholesterolspiegel. Ja, dus dat is het. Bodybuilders hebben vanzelf al hele hoge cholesterolspiegels. Niet omdat ze dat zo leuk vinden, maar omdat het inherent is aan dat wat ze doen. Ze doen heel veel, ze werken heel erg met hun spieren. Er gebeurt van alles. Hè? Testosteron, dat is ook het dingetje wat te maken heeft met libido. Ja, dat is ook een dingetje wat te maken heeft met libido. En wat is dat dan? Dat is inderdaad niet alleen de zin in seks, maar ook de daadwerkelijke uitvoering. Ja, dus de reproductiebeweging. Dus dat wil zeggen dat als je als man een reproductiebeweging hebt gemaakt, op enig moment, dan heb je daarna nog 24 uur een verhoogde cholesterolspiegel. Dus dat heeft wel invloed. Dat heeft echt invloed. Dus, en als je dan, om eens even het verhaal aan elkaar te breien, als man de cholesterolspiegel moet laten meten, je hebt de avond voordat je de cholesterolmeting laat doen, een reproductiebeweging gemaakt. Je hebt niks te drinken gehad 's morgens. Je moet op tijd in de praktijk zijn om de cholesterolspiegel te meten. En je wordt daar geprikt door een bloedmooie waarvan je denkt van, oh, kwijlen. Zo heerlijk. Oh. Dan weet je 100% zeker dat je dan een verhoogde cholesterolspiegel hebt. Dus cholesterol wordt ook beïnvloed door dingen. Dus je kan niet helemaal die zaken loskoppelen. Ja, dus testosteron, oestrogeen, dat zijn allemaal zaken. Om dat te maken heb je cholesterol nodig. Cholesterol heb je ook maar nodig voor de aanmaak van vitamine D. En jouw lichaam weet niet beter als dat het nog steeds in Afrika rondhopst. Dus jouw lichaam weet niet beter dan dat je gewoon voldoende zon tot je beschikking hebt. En zelf voldoende vitamine D kan maken. Nou, als dat nou niet zo is, als er in je lijf een vitamine D tekort ervaren wordt, dan gaat dat vanzelf de cholesterolspiegel verhogen. Ja, want je lichaam weet niet beter dan cholesterol heb ik nodig om vitamine D te maken. Dus als vitamine D laag is, gaat de cholesterolspiegel omhoog. Dat is een dingetje. Cholesterol heb je als stofje ook nodig om ontstekingsremmende cytokine te maken. Nou, dat is een heel moeilijk woord, maar onthoud maar gewoon ontstekingsremming. Ontstekingsremming. Dus dat wil zeggen dat als je in je lijf een hele hoge ontstekingsbereidheid hebt, dan moet je heel veel ontstekingsremmende cytokine maken. En dan gaat dat vanzelf de cholesterolspiegel verhogen. Nou, wanneer gaat jouw lijf nou een hoge ontstekingsbereidheid krijgen? Dat gaat jouw lichaam krijgen als je bijvoorbeeld te weinig EPA en DHA binnenkrijgt. Ja, en EPA en DHA, dat zit in vis en dat zit in visolie. Dus als je dat te weinig binnenkrijgt, dan ga je makkelijker ontsteken. Dus jouw lichaam gaat een hogere ontstekingsbereidheid krijgen. Waardoor je vervolgens ook je cholesterolspiegel hoger krijgt. Ja, dus dat gebeurt ook als je te weinig vitamine E binnenkrijgt. En vitamine E zit heel veel in noten en in zaden. Ja, dus daar zit heel veel vitamine E in. Dus als je dat te weinig binnenkrijgt, dan ga je vanzelf een soort van noodzaak. Dan gaat er vanzelf een soort van noodzaak ontstaan, waardoor de cholesterolspiegel ook omhoog gaat. Ja? Als je heel veel ontstekingsbevorderende stoffen binnenkrijgt, dus dingen waar je heel veel ontstekingen van krijgt, ja, dan gaat eigenlijk hetzelfde gebeuren. Dus het gaat niet alleen over tekorten, het gaat misschien ook wel over tevelen. En wat zijn dan tevelen? Dat is in wezen een teveel aan linolzuur. En linolzuur, dat kom je tegen in zonnebloemolie, en in maïskiemolie, en in tarwekiemolie. Zie je, dus dan krijg je teveel linolzuur binnen.
En dat tevele linolzuur, dat gaat een verhoogde ontstekingsbereidheid geven, waardoor je vervolgens meer ontstekingsremmende stoffen wilt maken en de cholesterolspiegel omhoog gaat. Ja? Dus dat zijn hele simpele dingen. Cholesterol is ook een lichaams-eigen antioxidant. Nou, dat is een heel moeilijk woord, maar dat betekent eigenlijk een antioxidant, dat is een stofje wat ervoor zorgt dat je minder snel stuk gaat. Ja, dat zorgt ervoor dat je minder snel schade krijgt, dus dat je lichaam minder snel veroudert. Ja, dus dat is een lichaams-eigen antioxidant. Dat voorkomt ook dat celwanden beschadigd raken. Ja, dus zoals nu zie je al van, hey, misschien maak ik wel cholesterol omdat mijn celwanden en mijn vaatwanden beschadigd raken. Dan heb ik cholesterol nodig om de schade wat te beperken. Ja, dus een al lichaams-eigen antioxidant. Er zijn natuurlijk via de voeding ook antioxidanten. Dus als je via de voeding te weinig antioxidanten binnenkrijgt, dan moet je misschien wel cholesterol inschakelen als antioxidant. En wat zijn dan de voedingsantioxidanten die een rol spelen? Vitamine E. Hey, kijk eens. Vitamine E. Vitamine E. Vitamine E. Dus noot en zaden. Maar er zijn veel meer antioxidanten. Vitamine C is een hele belangrijke. En dat is ook een hele belangrijke in het beschermen van de kwaliteit van je vaten, vitamine C. Bij een gebrek aan vitamine C gaan vaten ook makkelijker stuk. En moet er misschien wel meer cholesterol komen om vaten van binnenuit te beschermen. Ja, dus vitamine C is een hele belangrijke. Dan hebben we nog andere antioxidanten. Denk aan selenium. Dat zit in alles wat uit de zee komt. Dus vis, schalen, schelpdieren, maar ook zeewier. Er zit ook heel veel zeewier in. Er zit ook heel veel selenium in. En paranoten zit ook selenium in. Dus dat zijn hele belangrijke bronnen. Jodium is ook een heel belangrijke antioxidant. Dat komt ook uit alles wat uit de zee komt. Er zit ook heel veel jodium in. Ja? Dus dit zijn hele belangrijke antioxidanten. En misschien wel de allerbelangrijkste antioxidant voor de kwaliteit van je vaten. Want misschien is dat wel juist de reden waarom dat je naar dit webinar kijkt. Dat zijn bioflavonen. En bioflavonen zitten in biologische groenten en fruit. Ja, dus in groente en fruit zitten bioflavonen. En hoe meer de groente of het fruit voor zichzelf op heeft moeten komen, hè, hoe meer dat het heeft moeten vechten voor zijn bestaan, hè, hoe meer bioflavonen het bevat. Dus biologische groente en fruit bevatten heel veel bioflavonen. Ja, dus ook biologische knollen en biologische wortels. Ja, dus het bevat heel veel bioflavonen. En dat is misschien wel de belangrijkste beschermer voor de vaten. Dus je ziet dat als je bepaalde stoffen te weinig binnenkrijgt, dus te weinig vis, te weinig groente en fruit, te weinig noten en zaden, en vitamine C, dat weet iedereen, hè? Dat is ook groente en fruit. Groente en fruit. Dan kan het zo wezen dat je misschien cholesterol nodig hebt om je vaten te beschermen. Zodat het niet nog verder stuk gaat. Zodat het niet nog verder een probleem geeft. Ja, dus dit zijn hele belangrijke zaken. Dus antioxidant, ontstekingsremming, cortisol, aldosteron, oestrogeen, testosteron, vitamine D. Maar we zijn er nog niet. We zijn er nog niet. Want waar je cholesterol ook heel erg voor nodig hebt, is voor je vaatwanden. Of voor je membranen, sorry. Voor je membranen. En wat doet cholesterol in membranen, dus in celwanden? Dat zorgt voor flexibiliteit. Dat zorgt ervoor dat celwanden lekker meer bewegen. Dus als je daar op drukt, dat het meer beweegt. Dat het niet zo snel stuk gaat. Dus cholesterol zorgt ervoor dat de zaak minder snel stuk gaat. En dat het leuk meer beweegt. Met alles wat het leven doet. Want je bent niet star. Je bent niet stug.
Alles beweegt. Alles in je lichaam beweegt. Denk maar aan je hart. Het beweegt de hele tijd. Dat is bewegen. Dus als je andere vetten in je celwanden bouwt, die heel stug zijn, dan moet je meer cholesterol inbouwen. En dat zie je ook, dan worden er ook meer cholesterol ingebouwd in een celwand. Nou, welke vetten gaan dan die stugheid veroorzaken? Dat zijn de zogenaamde transvetten. Ja, de zogenaamde transvetten. Er staat al heel mooi onder in hoek, hè? Transvetten. Maar ja, kan wel. Transvetten. En waar zitten die transvetten in? Die transvetten zitten in heel veel fabrieksmatig geproduceerde spullen. Dus die zitten in koekjes en in pizza's, maar ook in soepen en in sausen en in heel veel dingen die uit de fabriek komen. Er zitten heel veel transvetten in. Dus als je heel veel fabrieksmatig geproduceerd voedsel eet, dan krijg je misschien wel heel veel transvetten binnen. En moet je, om de celwanden wat te flexibel te houden, juist heel veel cholesterol hebben om de zaak nog een beetje flexibel te houden. Ja, want transvetten zijn in wezen zo stug als een plastic koffiebekertje. Ja, dus dan hebben we al een heleboel componenten. We hebben al een heleboel componenten te pakken die te maken hebben, met cholesterol. De misschien wel allerbelangrijkste. En misschien wel iets wat we helemaal niet beseffen. Dat is deze. Cholesterol is. Oh, ik kom mijn plaatje. Ik heb plek tekort. Dus ik doe deze even, transvetten. Cholesterol is een antibacterieel stofje. Als je in je darm bacteriën hebt die er niet thuis horen, dan bevatten die bacteriën, in een membraantje, in een buitenkant, heel veel lipopolysaccharide. Nou, dat zegt sommige mensen iets, andere mensen helemaal niks, maar dat doet er verder niet toe. Als je systeem in de bloedbaan lipopolysaccharide ontdekt, dan gaat jouw systeem ervoor zorgen dat de cholesterolspiegel in de bloedbaan omhoog gaat, want dat beperkt de bacteriën tot translocatie. Dus dat houdt de bacteriedruk onder controle. Ja, dus lipopolysaccharide in de bloedbaan doen iets met receptoren, zodat cholesterol niet in de cel opgenomen kan worden en cholesterol in de bloedbaan aanwezig blijft. Dus dat beperkt de translocatie van bacteriën uit de darm in je lichaam. Dus dat betekent dat misschien wel heel veel mensen die een te hoge cholesterolspiegel hebben, die hoge cholesterolspiegel hebben om zichzelf te beschermen. Want dat betekent dat als je bepaalde bacteriën in je darm hebben en die bacteriën gaan je lijf in, dan kunnen je organen daardoor ondergraven worden. Dus jouw systeem gaat geen cholesterol maken om jou te pesten. Jouw systeem maakt cholesterol om jou te helpen. Om je echt te helpen om geen bacteriële infecties op te lopen. Ja, dus om ervoor te zorgen dat bacteriën niet verder komen dan de deur. Dus die zorgen ervoor, hoog even jongens, in de bloedbaan geen kans, want cholesterol is hoog in de bloedbaan. En cholesterol is hartstikke antibacterieel. Zo simpel is het. Zie je dat? Zo zie je dat heel veel componenten, misschien wel bijdragen tot een bepaalde cholesterolspiegel. Ja, dus er zijn allemaal dingen die aan de orde zijn. En als je nou mij vraagt van, goh, wat kan ik dan doen om de cholesterolspiegel te verlagen? Sommige dingen kan je gewoon zelf bedenken. Zo moeilijk is het niet. Kijk, wat je natuurlijk, als je naar deze tekening kijkt, dan kan je al een heleboel dingen voor jezelf helder hebben en voor jezelf bedenken. Oh, dat zou ik kunnen doen. Je zou bijvoorbeeld een vitamine D kunnen innemen. En dat zou je kunnen doen in de vorm van levertraan.
Dat is zo heel erg onhandig is het niet. Dat deden we vroeger al. Ik ben er ook groot mee geworden. Dus zo heel erg levensbedreigend is het spul niet. Dat kan je gewoon prima hanteren. Dus vitamine D. Misschien is het een idee om het wat te optimaliseren. Deze component. Goedkoper kan je niet maken, jongens. Gewoon water. Met een beetje mineralen. Dat is gewoon eigenlijk... Is het 1 liter water, 1 vierde theelepel zeezout? Ingewikkelder is het niet. Dus dat betekent dat je dan water binnenkrijgt en dat je mineralen binnenkrijgt. En dat is misschien wel een heel mooi hulp, een heel mooi hulpmiddel om erg hoge cholesterolspiegels te verlagen. Nou, je kan hem gewoon niet zwanger raken. Dat is een detail, hè. Je kan gewoon, heren, niet meer wippen. Ophouden ermee. Ja, dat kan je gewoon doen. En als je spierwerk hebt, dan laat je dat, dan huur je iemand in, hè. Dan neem je gewoon een tuinman of zo. Dat kan. Ja, dat kan toch, of niet? Ja, gewoon toch. Dan gaat de cholesterol mooi naar beneden. Je kan ook even kijken van waar krijg ik zoveel stress van. Ja, dus wat zijn mijn grote stressoren? En bij stressoren is het echt heel simpel, hè. Stress vraagt altijd om spierbewegingen. Dus dat betekent of zelf wegrennen, of je verstand gebruiken. Nou, er zijn drie mogelijkheden. Wegrennen. Iemand eruit knallen. Of je verstand gebruiken. Want sommige dingen kan je gewoon niet veranderen. En daar kan je wel heel veel stress om hebben, maar je kan er niks aan veranderen. Dus dat betekent, je verstand gebruiken betekent accepteren dat er iets is waar je je druk om maakt, maar waar je helemaal niks aan kan veranderen. Dan kan je ook ophouden met je er druk om te maken. Ja, dus drie dingen. Dus hier kan je wat aan doen. Wat je ook zou kunnen doen, is iets in je voeding aanpassen. En je ziet hier al wat je dan zou kunnen aanpassen in je voeding. Noten en zaden, groente en fruit, vis, groente, fruit, vis, noten, zaden. Ja, dus het zijn al heel veel belangrijke dingen die je gewoon kan aanpassen in je voeding. En die ook echt veel effect hebben op de cholesterolspiegel. Maar dat wil niet zeggen dat lage cholesterolspiegels goed voor je zijn. Ja, daar komen we straks nog op. Zijn er nu vragen? Ja. Boukje vraagt, klopt het dan dat als je in een stressvolle periode zit, de cholesterolvoorkeur uitgaat naar cortisol in plaats van naar oestrogeen? Dus dat zelfs je menstruatie uit kan blijven? Ja, vrouwtje, dat klopt helemaal. Jullie hebben allemaal de vraag meegekregen, dat klopt helemaal. Want jouw systeem gaat natuurlijk kijken van wat is nu even belangrijk. Dus in stress is het altijd belangrijker dat je weg kan rennen, stress, dan dat je zwanger gaat zitten wezen. Ja, dat kan je natuurlijk zelf wel bedenken. Ja, dus dat klopt inderdaad. Dus dat kan heel goed wezen dat jouw lichaam dan een bepaalde voorkeur heeft. En die voorkeur is altijd... Hoe kan ik stress hanteren? Ja, dus deze twee, aldosteron en cortisol, gaan qua hormonen altijd voor. Dus als je cholesterolspiegel te laag wordt, gaan oestrogeen en testosteron altijd de pineur worden. Dan ga je altijd problemen zien. Dus je gaat problemen zien in de menstruatie, je gaat problemen zien in de vruchtbaarheid, je gaat ook problemen zien op spierniveau en je gaat problemen zien op dit niveau. Dus Karel, die gaat mooi hangen, vaak onder het afdak. Maar dat is een ander detail. Meer vraag? Yvonne vraagt, hoe kan het dat margarine cholesterol verlaagt, maar wel veel transvet heeft? Goed, dan moet ik even twee dingen uitleggen. Yvonne, de transvetten worden er bij de meeste margarines uitgehaald. Dus transvetten, dus margarines bevatten gelukkig veel minder transvetten dan de geharde plantaardige vetten die gebruikt worden bij fabrieksmatig geproduceerde spullen. Dat is één ding. Dan is het zo dat er margarines zijn. Dat er margarines zijn die bepaalde inhoudstoffen bevatten. En die stoffen die remmen de opname van cholesterol in de darm. Ja, dus die remmen de opname van cholesterol in de darm. Maar daarvoor moet ik even een andere tekening maken. Ja, dus als je, want dit kan volgens mij weg. Ja, dus dit doe ik even weg.
ga ik even een andere tekening maken. Hupsakee. Dat is wel een groot bord, hè? Hoop tekening. Oké, gaat ie. Je schuift het er hier in. Het komt bij de lever aan. Het komt bij de lever aan. De lever zet het op transport. Dat heb ik net al uitgelegd, hè? Dus je schuift hier iets in. En je krijgt het op transport. En het komt niet zomaar bij de lever. Het gaat naar de lever via de darmen. Ja, via de darmen. Dus via de darmen wordt het opgenomen en komt het bij de lever terecht. Ja, dus dat is een systeem. Dat is een systeem. Dus je schuift het hierin. Het gaat in je darmen, verteerd worden, opgenomen hier naartoe. Je lever die zet cholesterol op transport. Dus dat gaat door de bloedbaan heen. Dat gaat door de bloedbaan heen. Ik zal ze ook uitleggen wat hier allemaal gebeurt in de bloedbaan. En het komt weer terug, deels in de lever. En wat er gaat gebeuren is dat de lever dat wat niet oké is aan cholesterol afvoert via de gal. Dus gal is een methode om cholesterol af te voeren en die gal die voert de cholesterol af in de darm. Dus zo zie je dat een deel van de cholesterol die je afvoert aan de andere kant met dezelfde vaart weer opgenomen wordt. En als je margarines eet met een bepaald goedje erin, hè, dus daar zitten dan bepaalde eigenlijk zou je kunnen antinutriënten in, die zorgen ervoor dat je via de darm veel minder cholesterol terug op kan nemen. Dus dan ga je de cholesterol die je uitscheidt ook daadwerkelijk uitscheiden. Ja, dus het gaat niet alleen om de cholesterol die je eet. Het gaat ook om de cholesterol die je via de gal in de darm brengt. Ja, dus die margarines beperken dan de terugopname van cholesterol. Ja, waardoor je dan uiteindelijk een minder cholesterol krijgt. That's life. Goed, meer vragen? En het gaat ook over de verschillende soorten cholesterol, de LDL en de HDL. Of je daar nog iets over uit gaat leggen? Ja, daar ga ik. Ik moet de tijd in de gaten houden van onze regie. Maar dat ga ik helemaal doen. Dat komt helemaal goed. Dat komt helemaal goed. Wat is het volgende plaatje? Dat is de volgende sheet. Gewoon de volgende sheet. En dat is ook een plaatje. Als het goed is, dan zet Menno hem er even voor. Zet Menno hem er even voor. En dan zie je op een plaatje het verschil tussen LDL en HDL. En als je goed kijkt, dan zie je dat LDL heel groot is en HDL echt heel klein. Ja, dus echt een duidelijk verschil. Dus HDL is heel groot. LDL is heel groot en HDL is heel klein. En op dat plaatje zie je ook dat LDL, daar zit een soort van dingetje omheen. Een soort van ankertje. En dat zit ook om dat HDL. Daar zit ook zo'n ankertje omheen. Er zitten verschillende ankers omheen. Dus voor sommige mensen is dat leuk om te weten. Dat LDL heeft apolipoproteïne B. En dus dat is LDL. En HDL heeft apolipoproteïne A. Ja, dus die is A. Deze B. En dit zijn eiwitankers. En op dat plaatje kan je heel goed zien dat die LDL een heel mooi membraantje heeft. Hè? Dus je ziet allemaal van die dingen met van die balken zo. Oh, dit is een membraan, dat is gewoon een celmembraan. En dat er in die cholesterol, dus in die LDL, een aantal stoffen zitten. Ja, dus je ziet hem mooi opgewerkt en dan zie je in dat ding, zitten bepaalde stoffen. Er zit in LDL namelijk heel veel vet. Heel veel vet. En er zit cholesterol in. Dus er zit niet alleen cholesterol in LDL, er zit ook vet in LDL. Er zit daarnaast dat cholesterol, dat is verestert. En dat betekent dat het heel lastig op te lossen is in water. Nou, dus dit is LDL,
Dus LDL. En HDL heeft een hele andere samenstelling. HDL heeft een hele andere samenstelling. Dus volgens mij ga ik het eerst even hebben over wat doet LDL en wat doet HDL. Ja, wat doet HDL? Dit goed onthouden. Er zit vet in en er zit cholesterol in. Dus er zit niet alleen cholesterol in, er zit ook vet in. Ja? En als een LDL, vet bevat, dan heet het een VLDL. Heet het een VLDL. Als die het vet kwijtraakt, dan wordt het een LDL. Ja, dus dat is dan een verschil. Dan weet je in ieder geval wat VLDL en LDL betekent. Dus zijn twee verschillende dingen. En dat vegen we dan bij elkaar onder de noemer LDL. Dus dit ga je even onthouden. Dan ga ik even uitleggen wat die twee verschillende dingen doen. Want ze hebben allebei een andere taak in het lichaam. We hebben allebei een heel duidelijk doel. Om te beginnen, LDL, dat heeft twee taken. Dat is om te beginnen een leverancier. En dat is om te beginnen, dat is een leverancier van grondstof, van vet. En het is een grondstof. Ja, dus dat is eentje. Dus eigenlijk zou ik moeten zeggen VLDL, dat is een leverancier van vet. En het is zelf een grondstof om andere dingen mee te maken. HDL heeft een heel andere taak. HDL, dat is in wezen de ANWB. Ja, dus dat is iets heel anders. Dat lijkt niet eens op elkaar. Nou, ik zal even tekenen wat er gebeurt en dan kan je ongeveer begrijpen hoe dat systeem werkt. Ik teken eerst even de lever. Misschien moet ik de lever even wat kleiner tekenen. De rest doet er namelijk veel beter toe. Dus ik teken even een klein levertje. En dan teken ik even een joekel van een bloedbaan. En dat is een bloedsomloop, dus dat gaat ook weer terug. Ja, dus dit is even schematisch, jongens. Dus begrijp even dat het hartstikke didactisch is. LDL, dat wordt op transport gezet. En stel je voor dat hier een cel zit, en die cel die heeft behoefte aan cholesterol. Ja, dus die heeft behoefte aan cholesterol. Of, en dat doet het even anders, stel je voor die cel heeft behoefte aan vet. Ja, dat moet ergens door getransporteerd worden. Vet dat lost niet op in water, dus dat moet ergens door getransporteerd worden. Dus dat wordt vervoerd door LDL. En dat LDL, die membraan, die bestaat uit eiwitten. Dus er zit een eiwitmembraantje omheen en dat zorgt ervoor dat je vet kan vervoeren in de bloedbaan. En dat bloed, ja, dat is een beetje waterige toestand. Ja, dus stel je voor dat hier een cel zit die zegt, ik heb wel behoefte aan vet. Ja, ik heb wel behoefte aan vet. Dan wordt het VLDL op transport gezet. Dat ding dat rijdt hier door de bloedbaan heen. En dan moet je je voorstellen, dat is een soort van vrachtwagentje. Ja, die is net gezien, ik had een rond vrachtwagentje getekend. Nu teken ik even zo'n vrachtwagentje. En in een vrachtwagentje zit allemaal vet. Nou, als je als vrachtwagen iets moet afleveren, dan kan je niet zomaar doorrijden. Dan moet je stil gaan staan, want anders kan je de spullen niet afleveren. Dus dat gebeurt ook. LDL heeft van zichzelf enorme plakvoeten. Tegelijkertijd zegt deze cel, ik heb vet nodig. Dus deze cel beïnvloedt de vaatwand. En de vaatwand maakt ook extra plakstoffen daar. Dus dat betekent dat LDL heeft van zichzelf plakvoeten. Deze celwand, dus die bloedvaatwand, maakt ook plakstoffen. Waardoor als dat autootje eraan komt, je kan niet gewoon stil gaan staan en dan plakt die vast op de celwand. Nou, wat hij dan gaat doen, is dan mikt hij het vet eruit. En dat wordt dan opgenomen door deze cel. Ja, dus hij mikt het vet eruit. Er ontstaat dan LDL. En maar dat LDL, wat heb ik net uitgelegd, hè,
Dat LDL, dat zit vastgeplakt aan die vaatwand. Het is heel vervelend. Want die heeft niet genoeg power om op pad te komen. Dus die heeft niet genoeg power om zelf te bewegen. Dus dat LDL zit vastgeplakt aan de vaatwand. En dan komt er vervolgens een AWB bij. Dus die LDL belt aan de AWB. Die zegt, joh, kom maar even ophalen, want ik zit hier vast. Ik kom niet weg. Dus dan komt de AWB. Volgende vrachtwagentje. Volgende vrachtwagentje. HDL. HDL. Dit is LDL. Inmiddels geworden. HDL. En HDL trekt dan LDL vlot. En brengt dan dat gestrande LDL'tje terug naar de lever. Ja, dus die brengt die gestrande LDL terug naar de lever. En die lever die gaat dan kijken, kan ik dit nog een keertje gebruiken? Is het misschien stuk? Wat kan ik hier nog mee doen? Dus die lever gaat dan even bepalen, wat doe ik hiermee? Ja, dus HDL transporteert LDL terug naar de lever. Nu de volgende situatie. Stel je voor dat hier een cel zit. Dat hier, dus ik doe dit even weg allemaal. Het wordt wel een soortje anders. Even weg. Zo. Stel je voor dat hier een cel zit. En die cel zegt, ik heb eigenlijk wel cholesterol nodig, want ik moet even een paar dingen maken. Want anders kan ik dat niet. Dan wordt er dus een bestelling geplaatst naar cholesterol. Nou, dus daar komt hetzelfde wagentje aan. LDL. Cholesterol. En dan, die gaat ook tot stilstand komen. Dus ook afremmen. Pst, plak. En dan, wat er dan gaat gebeuren, is dat dat hele dingetje wordt dan opgenomen door de celwand, door de bloedvaatwand. En gaat als het ware naar de andere kant gezogen worden om door deze cel gebruikt te worden. Dus als deze cel cholesterol nodig heeft, wordt dat hele wagentje opgenomen en naar de andere kant getransporteerd. Dat betekent dat die dan weg is. Ja, dat betekent dat die dan weg is. Dus als LDL gebruikt wordt als leverancier van vet, dan blijft die plakken. Dan moet die door HDL afgevoerd worden. En als LDL gebruikt wordt als grondstof, gaat die in zijn totaliteit opgenomen worden en verdwijnen uit de bloedbaan. Ja, dus dan zie je, zijn twee verschillende functies. Het is een leverancier van vet, maar ook van vetoplosbare vitamine. En het is een grondstof om van alles mee te doen. En HDL is de AWB. Dus die trekt het gestrande LDL vlot en brengt het hele zaakje terug naar de lever. Nou, die lever gaat dan kijken, wat kan ik hiermee? De dingen die stuk zijn of die niet oké zijn of die te veel zijn, die worden afgevoerd. Die gaan dan via de gal naar de darmen. En dan kan het zo wezen dat het in die darmen ja, weer overnieuw opgenomen wordt. Dat kan zomaar wezen. Je weet het niet, hè? Je weet het niet. Ja, dus ik hoop dat dit een klein beetje duidelijk is. Zijn hier vragen over? Vooral het verschil in hoogte tussen LDL en HDL. En wanneer heb je een te hoge? Oké. Nou, dan moet dit maar weer weg. Ja, zullen we dit dan maar weg doen, hè? Ja, ik ben hier wel klaar mee. Ik vind het een prachtig verhaal. Maar ik ben er klaar mee. Oké, daar gaan we komen. Gaat die komen? LDL, dat wordt gebruikt als grondstof. En als het gebruikt wordt als grondstof, is het weg, dan verdwijnt het. En als het gebruikt wordt als transportmiddel, dan blijft het hangen. En het blijft hangen om dan vervolgens door HDL weggehaald te worden. Ja, dus dan heb je, want dat heb ik net uitgelegd. Dus als we dan gaan kijken naar verhoudingen, dan blijkt dat LDL meer aanwezig mag zijn, want het wordt gebruikt als grondstof, en HDL minder aanwezig mag zijn.
Ja, want je hoeft niet alle LDL weg te halen. Je hoeft maar een paar LDL'tjes weg te halen. Dus wat is de verhouding? De verhouding is 80-20. Dus in wezen 1 staat dat 4. 4 staat dat 1, als je maar net hoe bekijkt. Dus dat is de verhouding. Ja, dus dit is de goede verhouding. Dus dat wil zeggen dat als deze verhouding er is, dan heb je voldoende HDL om LDL weg te kunnen voeren. Ja, dus het gaat bij cholesterol altijd om de verhouding. Dus LDL en HDL is inderdaad de verhouding van 4 staat tot 1. Dus LDL mag niet meer zijn dan 4 keer zoveel als HDL. Dus dit is de verhouding. En als ik deze ga optellen, dit is even didactisch jongens, dat is even didactisch. Als ik dit ga optellen, dan kom ik aan een totaal cholesterol van 100. Dat is even om de optelsom makkelijk te kunnen maken. En dus kom ik op 100. Als ik echter, om wat voor reden dan ook, deze verhouding anders heb, en ik heb hier 90 LDL en 10 HDL, dan heb ik een ongunstige verhouding, maar de totaal cholesterol is nog steeds 100. Dus je ziet dat de totaal cholesterol, dat zegt eigenlijk helemaal niks. Wat je wil weten is hoe is het met de verhouding. Want als je deze verhouding anders maakt, bijvoorbeeld 70 LDL en 30 HDL, dan heb je een fantastische verhouding, hè? Dus je hebt heel veel AWB-wagens die een beetje voor Jan Joker door de bloedbaan heen gaan. Die echt niks te doen hebben en die denken van waar zijn de LDL'en? Hè? Dus die crossen er heel veel door de bloedbaan om alles wat gestrand is op te halen, maar er is niks. Dan heb je nog steeds een totaal cholesterol van 100. Dus als je alleen gaat kijken naar de totale cholesterolspiegel, dan... En dat dan ook nog gaat vergelijken met de totale cholesterolspiegel, dat doe je dus iets heel geks. Want de totale cholesterolspiegel, dat is LDL plus VLDL plus HDL. Dat is gewoon bij elkaar opgeteld. Dus als je cholesterol wil meten, dan wil je altijd weten wat is de totaal en wat is één van deze twee. Dus je wil één van deze twee erbij weten, want dan kan je zelf uitrekenen hoe het is met de verhouding. Ja, dus zo zie je wel dat het komt er wel op aan. Maar laat je niet gek maken, de totale cholesterolspiegel, dat is in wezen totaal nietszeggend. Je wilt één van die andere twee erbij hebben. Ja, dus dat is LDL of HDL wil je erbij hebben, dan kan je het gewoon uitrekenen. Dan kan je gewoon uitrekenen hoe het zit. Dan kan je uitrekenen wat het verschil is. Ja? Zijn hier vragen over? Ja, wat is namens jou een te hoge? En wat is tegenwoordig hoog, om het zo maar te zeggen? Ja, tegenwoordig hoog, dat is de hoogte. De hoogte, dat is heel vervelend om te zeggen. De hoogte wordt voor een groot gedeelte bepaald door degene die cholesterolverlagende medicijnen verkoopt. Ja, dus degene die het verkoopt, die zegt tegen jou, ja, moet wel lager. Ja, dus degene die cholesterolverlagende medicijnen verkoopt, gaat dan daar invloed op uitoefenen. Dus dat de vraag is of het wel zo gezond is. Ja, de vraag is of het wel zo gezond is. En dan komen we op de volgende. En dan kan je zien, hè, op je beeld, daar heb ik een statistiekje staan. Daar staan de gemiddelde cholesterolspiegels. En daar staan de sterftecijfers. Die gemiddelde cholesterol, dat is het zwarte balkje. Dus dat is aaneengesloten streepje. En de sterftecijfers, dat is het gestippelde lijntje. Daar zie je aan de linkerkant de cholesterolspiegel. Dus je ziet dat de cholesterolspiegel van 4,9 voor meer sterftegevallen, dat meer sterftegevallen leidt dan een cholesterolspiegel die toch aanmerkelijk hoger is. Dus hoe hoger de cholesterolspiegel, hoe minder sterfte. Dat is toch wel geinig. Ja, dus hoe hoog is dan normaal? En hoe hoog is dan hoog?
Ja, dus daar kan je niet zoveel over zeggen. Want wat je hier ziet, is dat ze in Zwitserland bijzonder hoge cholesterolspiegels hebben. En bijzonder weinig sterfte aan hart- en vaatziekten. Dus je ziet al dat daar iets heel geks aan de hand is. Dat is echt iets heel geks aan de hand. En tegelijkertijd is het zo dat er zijn heel veel mensen die hart- en vaatziekten hebben. En die hebben helemaal geen verhoogde cholesterolspiegel. En er zijn ook mensen die hebben verhoogde cholesterolspiegels en geen hart- en vaatziekten. Dus die twee dingen, denk aan de ooievaar en de kinderen. Ja, dus ze komen gelijk voor in een aantal gevallen, maar dat wil niet zeggen dat het aan elkaar gekoppeld is. Een cholesterol is in wezen een beschermende stof. En als je cholesterol gaat verlagen, dan doe je misschien wel iets wat je misschien helemaal niet wilt. Want cholesterol beschermt jouw vaten en zorgt ervoor dat de boel niet zo snel naar de knoppen gaat. Ja, dus dat is echt een stof die je nodig hebt. Want besef, het is een grondstof. Je hebt het nodig voor je cellen, je hebt het nodig voor je celwanden, het is een antibacteriële stof, je hebt het nodig voor je hersenen, voor de functie en de werking van je hersenen. Dus je hebt het voor heel veel dingen nodig. Dus je zag aan het eerste sheetje, zag je al dat hersenen verschrikkelijk veel cholesterol bevatten. Dus als je hersenen van een koe eet, dan bevatten die heel veel cholesterol. Ja, waarom is dat dan? Dat heeft toch een functie dan? Je kan het nooit... En het hart... Moet je kijken in het eerste sheetje. Het hart bevat ook heel veel cholesterol. Dus het hart heeft dus ook heel veel cholesterol nodig. Dus het zijn niet, er zijn geen dingetjes voor de flauwekul. Dus wat is hoog en wat is laag? Nou, wat in mijn optiek belangrijk is, is dat de verhouding goed is. Ja, dat de verhouding goed is. En wat je als handvat kan aanhouden en wat je kan beethouden, is het volgende. LDL is oxidatief gevoelig. Ja, dus dat betekent dat het heel makkelijk stuk gaat. En als LDL stuk gaat en geoxideerd wordt, dan gebeurt er iets in die vaatwanden wat mogelijk tot complicaties kan leiden. Dus het gaat helemaal niet om LDL, het gaat om de oxidatie ervan. Ja, dus het stuk gaan van LDL. En die oxidatie... Je oxidatie, ik heb net getekend, ik heb net die tekening gemaakt, hè. Dan heb ik dat vrachtwagentje hier getekend, met die plakvoeten. Oh, ik had net een andere, iets grotere. Vrachtwagentje met plakvoeten. Als je nou LDL hier gestrand hebt, en je hebt geen AWB-wagens, dan blijft die liggen. Dan blijft die liggen. Dan blijft die hier zitten. En als er in je bloedbaan veel vrije radicalen zijn, dan gaan die vrije radicalen LDL stuk maken en dan gaat het immuunsysteem een reactie optuigen. En de reactie van het immuunsysteem is helemaal goed, dat is helemaal goed, want wat doet het immuunsysteem? Het immuunsysteem gaat via de vaatwand in de tussenliggende ruimte, trekt het geoxideerde cholesterol eruit. Dus dat betekent dat witte bloedlichaampjes ervoor zorgen dat geoxideerd cholesterol uit de vaten gaat, in die tussenlaag terechtkomt, dus het ruimt de bende op. Iets anders kan je er niet van maken. En gaat dan, ik moet hier het vrachtwagentje tekenen. En gaat dan het vrachtwagentje opruimen. Dus macrofagen gaan dan het geoxideerde cholesterol opruimen. En in het proces ontstaan er dan schuimcellen. En die nemen dan een beetje plek in. Dus die cellen, dat vrachtwagentje, wordt een beetje groter. Ja, dat is met één zo'n cholesteroltje helemaal niks aan de hand. Het begint natuurlijk een gedoe te worden. Als er heel veel van die LDL-cholesteroltjes stranden, stuk gaan door vrije radicalen, en daardoor door de celwand heen gehaald worden en opgeruimd moeten worden. Want dat betekent dat je dan op een gegeven moment een soort van schansjes in die bloedbaan krijgt. Kijk, en iedereen weet dat het bloed een bepaald tempo heeft. Dus wat er dan gaat gebeuren is dat met een vaatje van 120 kilometer ergens rijdt en ineens een verkeersdrempel. Dan word je natuurlijk hartstikke gelanceerd. Zie je, dus wat je dan gaat krijgen is enorm veel turbulentie. Maar ook
de kans dat bloedplaatjes kapot knappen is ook aanwezig. Ja, dus het gaat helemaal niet om cholesterol. Het gaat erom dat als cholesterol blijft zitten en je hebt te weinig, te weinig HDL en je hebt veel vrije radicalen, dan gaan LDL'tjes stuk en dan krijg je dit soort problematiek. Nou, hoe kan je nou, want ik hoor de volgende vraag al komen, hè, die hoor ik echt al komen. Hoe kom ik nou aan die vrije radicalen en hoe kan ik die vrije radicalen voorkomen? Nou, dat kan je voorkomen door antioxidanten. En ik heb net al een heleboel antioxidanten er neergezet. En de belangrijkste antioxidant is echt vitamine C. Ja, maar ook vitamine E. En selenium. En bioflavonen. Ja, dat soort dingen beperken echt de schade die vrije radicalen aanleveren. Ja, dus vrije radicalen ontstaan eigenlijk normaal in de stofwisseling. Die krijgen ook door straling, ja, die krijgen, en door gifstoffen, en door geur, kleuren, smaakstoffen, dat soort genen krijgen allemaal vrije radicalen. Deze stoffen, vitamine C, vitamine E, selenium, bioflavonen, jodium, vitamine A, ja, kan nog wel even doorgaan. Dat zijn de belangrijkste, bioflavonen, die zorgen ervoor dat het LDL, als het gestrand is, niet zo snel stuk gaat. En dat voorkomt ook dit soort gedoe in die vaatwanden. Ja, heb ik zo deze vraag goed beantwoord? Meer vraag? Ja, er wordt nog even teruggevraagd op het vet en het vrachtwagenverhaaltje. Ja? Wanneer heeft een cel vet nodig en wanneer heeft het dan VLDL nodig? Oké, VLDL... VLDL, ik zal de vraag even terug. VLDL bevat vet en cholesterol. Ja, en als dit naar de cel gaat, en je levert het vet af. Je levert het vet af, hè, dus dat wordt afgeleverd. Dan blijft de cholesterol over en dan heet het ding ineens LDL. Dus in wezen is LDL een lege vrachtwagen. Dus eigenlijk een vrachtwagen met alleen maar cholesterol erin, geen vet meer erin. Ja, dus dan weet je wat het verschil is. Dus een LDL'tje was ooit een VLDL, heeft de vet afgeleverd en blijft alleen met de cholesterol over. Ja, en dan is het een LDL'tje geworden. Goed. En wat als je geen galblaas hebt? Dat maakt helemaal niks. Oh, dat is een kort antwoord, hè? Dat is wel een heel raar antwoord. Je lever, die maakt gal. Die gal die wordt opgeslagen in de galblaas en gaat dan vervolgens naar je darmen. Ja, dus je galblaas is gewoon een reservaatje. Dus dat is eigenlijk een soort van reservoir waar de gal in bewaard wordt, totdat je vethoudend eten eet. En dan krijg je zo'n kwakje en dan komt de gal bij je voeding. En dan wordt het vet verteerd. Dus eigenlijk is het een soort van reservaatje. En als je galblaas eruit gehaald wordt, dan is er alleen maar dit gebeurd. Dan heb je niet meer het reservaatje. Dan kan je niet meer dit doen. Maar de gal wordt gewoon afgevoerd via het buisje. En komt gewoon in je darmen terecht. Dit is in je darmen. Ja, dus die galblaas, dat is alleen maar een reservaatje. Goed, meer vragen? Hans vraagt, vitamine C kan ook zelf een oxidant worden. Dan moet je uiteindelijk een combinatie hebben van verschillende antioxidanten om het te kunnen voorkomen. Oké, Hans, jij hebt al stiekem ergens anders gestudeerd, hè? Dat snap ik, Hans. Dan moet ik dat van die antioxidanten in de vrije radicaal... Nee, dat ga ik niet doen. Dat klopt, Hans. Vitamine C kan uiteindelijk zelf ook een vrije radicaal worden. En moet ook gerecycled worden.
Ja, dus dat geldt voor heel veel antioxidanten. Die kunnen uiteindelijk zelf een vrije radicaal worden. Dus dat is, ik doe even heel kort, hè. Dus ik doe even heel kort. Want er zijn ook heel veel mensen die daar niet zo heel veel verstand van hebben. Dus dat, en dat hoeft ook helemaal niet. Dat is ook de reden waarom dat je regelmatig vitamine C binnen moet zien te krijgen. En dat is ook de reden waarom dat je regelmatig vitamine E binnen moet zien te krijgen. En Hans, in jouw geval is het dan handig dat je de redoxcyclus aan de gang houdt. En daar heb je dan glutathion voor nodig. Ja, dus die is even voor jou, Hans. En voor al die andere mensen, je moet gewoon zorgen dat je het spul regelmatig binnenkrijgt. Ja, meer vragen? Ja, nog even terugkomend op het vet. Men vraagt zich toch af, wanneer heeft een cel dan vet nodig? Ja, wat denk zelf? Vet is gewoon een brandstof, jongens. Brandstof. Soms willen cellen energie maken. Soms, hè, niet zo vaak. Maar soms willen cellen energie maken. En dat willen ze om in leven te blijven. Dus ik ben echt blij dat je... Dat al jouw cellen nu in staat zijn om energie te maken, want anders had je dood voor de camera gezeten. Zie je? Dus wees blij dat je cellen energie kunnen maken. En om die energie te kunnen maken, hebben je cellen vet nodig. Dus wanneer hebben die cellen vet nodig? Ja, altijd. En sommige cellen hebben heel veel vet nodig. Ja, dus je hart bijvoorbeeld heeft heel veel vet nodig om energie te kunnen maken. En bepaalde onderdelen in je lijf hebben heel veel vet nodig om energie te kunnen maken. Dus vet is gewoon een brandstof. Zie je? En cholesterol is een grondstof. Ja, dat is, cholesterol is ook veel stabieler dan vet. Dat is echt een heel ander goedje, cholesterol. Cholesterol, als dat ingebouwd wordt in je hersenen, dan kan het daar jaren blijven liggen. Dus het wordt ook niet zo snel vervangen. Ja, dus het kan ook jaren ergens blijven en dan blijft het stabiel. En vet... Iedereen weet het, vet gaat op een zeker moment ranzig worden. Dat gaat bederven. Ja, dus als je een fles zonnebloemolie hebt, dan kan het hartstikke bederven. Als je roomboter hebt, dan kan het hartstikke bederven. Nou, dat is met vet, dat bederft. Dus dat is ook de reden waarom dat het lichaam soms veel liever cholesterol heeft, want dat bederft niet. Zie je dat? Dat kan wel oxideren als het in de bloedbaan strandt, maar verder... gaat het als het in structuren ingebouwd wordt, heel stabiel blijven. Goed? Dus, waar heb je vet voor nodig? Ja, brandstof gewoon. Helder. Theo vraagt, wat is het verschil tussen grote en kleine particles bij cholesterol? Nou, kijk eens Hans, ik heb het volgens mij net laten zien. Je had net een tekening gezien en een plaatje van LDL-cholesterol. Dat is een duidelijk groot particle. Ja, dat is low density. Ja, dus als je dat heel vrij vertaalt, en dit is high density. Dus dit is ruig ingepakt. Hè. Dus dit is eigenlijk een koffer, hè, waar je de dingen gewoon ingooit. En dan doe je die koffer dicht. En die HDL, dat is een veel kleinere koffer waar je hetzelfde spul in doet. Ja, dus dat is een high density vet. En dit is LDL, low density. Ja, dus dit heeft dit heeft veel volume en dit heeft heel weinig volume. Ja, dat is gewoon een koffer, kleinere koffer, zelfde inhoud. Ja, dus grote particles, kan je zien, hè, dit is een grote en dit is een kleine. Dus die kleine particles, dat zijn eigenlijk je vriendjes. En die grote particles, die worden dan gezien als de slechte cholesterol. Ja, dat is alleen maar slecht omdat het kan oxideren. In de bloedbaan. Goed. Florien vraagt... hoe bepaalt je lever de verhouding tussen VLDL en de HDL? Ja, dat is een hele goede vraag, Florien. Dat is een hele goede vraag, Florien. Dat is afhankelijk van het aanbod, Florien. Dus je lever die wil het liefste de boel zo goed mogelijk geregeld krijgen. Die wil ook iedere keer het spul weer terug. Ja, dus die is heel zuinig. Echter, die lever die kan ook geen ijzer met handen breken. Die moet het doen met het aanbod van voeding wat erin komt. Ja, dus de lever kan uit koolhydraten... Wacht even. En uit suikers... LDL maken. Geen HDL.
Dus als je heel veel koolhydraten eet, als je heel veel suikers eet, dus als je heel veel limonades en koekjes en frisdrank en al die gein, dan kan jouw lever daar eigenlijk alleen maar LDL van maken. Iets anders is niet mogelijk. En om HDL te maken, heeft je lever vet nodig. Ja, dat is nogal een verschil. Ja, dat is echt een duidelijk verschil. Dat wil niet zeggen dat je uit vet geen LDL kan maken, want uit vet kan je ook LDL maken. Dus je lever heeft met vet als voedingsbodem veel meer regelmogelijkheden dan dat je lever heeft op basis van koolhydraten. Dus als je op een vetvrij dieet gezet wordt, ga je je lever voor het blok zetten en kan je lever eigenlijk niet anders dan LDL maken, want dat HDL, dat is lastiger. Dat is gewoon lastiger. Ja. Goed. Meer vragen? Ja. Edwin vraagt, ik heb familiaire hypercholesterolemie. Is dit onder controle te krijgen met een levensstijlverandering of zal ik medicijnen moeten blijven? Wie was het? Edwin. Edwin. Edwin, luister. Ik moet je eerst even feliciteren, Edwin. En je vrouw ook. Want familiaire hoog cholesterol, hè, dat is een hele goede eigenschap. Wat dat betekent dat je gewoon bedorven voedsel kan eten zonder dat je er wat van overhoudt. Dus een salmonella-vergiftiging zou je echt niet snel krijgen. Ze kunnen je loslaten in de pestgebieden, in de cholera-gebieden, in de weet ik veel wat voor ellende-gebieden. Daar kan je prima tegen. Als je naar India gaat, ga je fluiten met twee vingers in de neus door de tijd inkomen. Al die anderen gaan ziek worden, je hebt nergens last van. Zie, want cholesterol is hartstikke antibacterieel. Dat is één. Dat is mooi. Zie je, dat is mooi. Echter, als je hele hoge cholesterolspiegels hebt, dan kunnen er ook heel veel LDL'tjes oxideren. Dus bij familiair hoge cholesterolspiegels, Edwin, is het belangrijk dat je veel antioxidanten binnenkrijgt. Ja, dat is het allerbelangrijkste. Ja, dat is het allerbelangrijkste. Oké, en dan zijn er nog een aantal zaken die je mogelijk kan doen, maar ik denk dat dat meer past bij een eventueel vervolg voor cholesterol. Dus wat in jouw geval nu belangrijk is, is zorg dat je verhouding LDL en HDL voor elkaar is. En hoe hoger je cholesterolspiegel is, hoe meer LDL zou kunnen oxideren. Dat is natuurlijk logisch. Als je heel veel LDL hebt, kan er ook heel veel oxideren. En als je heel weinig hebt, dan kan er weinig oxideren. Dus in jouw geval is het een heel goed idee om te zorgen dat je echt meer antioxidanten binnenkrijgt. En een supplement is dan een heel goed idee. Ja, dus een antioxidantensupplement is in jouw geval echt een goed idee, want het zorgt ervoor dat er minder LDL gaat oxideren, dat je minder gedoe in die vaatwanden krijgt en dat je vaatwanden dus daardoor meer optimaal blijven. En je kan interventies bedenken om de cholesterolspiegel naar beneden te doen. En je kan ook interventies bedenken om de LDL-receptoren te optimaliseren. Die kan je bedenken. Belangrijkste interventie B3, niacine. Niacine. Daarmee kan je een heleboel dingen doen. En wat ook belangrijk is in jouw geval, zoek een therapeut op die jou kan helpen met het naar beneden brengen van eventuele pathogenen in je darmen. Want dat je er niet ziek van wordt, dat is waar, maar dat wil niet zeggen dat je ze niet hebt. Want hoe meer pathogenen je in de darm hebt, hoe hoger je cholesterolspiegel in je bloedbaan wordt. En hoe slechter dat je LDL-receptoren tot expressie komen. Dus een pathogene druk in de darm heeft invloed op je LDL-receptoren en daardoor op de bloedspiegel van cholesterol. Dus zoek een therapeut op en ga even kijken of je de pathogene druk in je darmen duidelijk naar beneden kan krijgen. Maar dat is wel een ding. Rolien vraagt, dus je lijf draait op vetverbranding en op glucoseverbranding? Ja, Rolien, dat klopt. Ja, klopt. Vet en glucose, beide. En dan is er een verschil, hè, tussen organen. Je
hoofd hè, draait met name op glucose en je hart draait met name op vet. En de rest van je cellen kan op vet en op glucose draaien. Dus dat is hartstikke leuk. Variatie. Ja. Hans en Peggy vragen. Wat is het verband tussen galstenen en nierstenen met cholesterol? Hans en Peggy, oh, het verband is tussen galstenen en nierstenen en cholesterol? Oké. Okay. Nou, okay. Cholesterol heeft wel verband met galstenen, niet met nierstenen. Dus die nierstenen kan je losknippen. Dus daar heeft het geen invloed op. Cholesterol is wel een, en dan met name LDL-cholesterol, is wel galstenenspul. Ja, dus als je hele hoge geoxideerde cholesterolspiegels hebt, dan ga je gevoeliger worden voor galstenen. Dus daar zit wel een relatie tussen. Daar zit wel een relatie tussen. Echter, volgens mij is dat hele galstenen gebeuren, en misschien die nierstenen, iets voor een volgend webinar. Hey, dat is een goeie trouwens. Schrijf die eventjes op. Dan kunnen we even misschien wel... Is het nou geinig? Het is nou geinig. Galstenen, nierstenen, hoe kom je eraan? En dan met name, hoe kom je eraf? Ja, die doen we, die bewaren we. Die bewaren we even. Ja? Meer vragen? Wanneer je LDL te hoog is, kun je dan concluderen dat je te veel suiker eet? Je kan het niet altijd omdraaien, maar het is wel zo dat als je minder suiker gaat eten, dan zal je zien dat de verhouding ook beter komt te liggen. Ja, dan zal je zien dat dus ga even kijken hoe het zit met je koolhydraatconsumptie. Heel veel mensen krijgen ontzettend veel high fructose corn syrup binnen, hè, dus dat zijn de bewerkte suikers. En dat is high fructose corn syrup, dat is een vloeibaar fructose. Hè. Dat zit in heel veel bewerkte producten. Dus er is wat voor te zeggen om meer natuurlijke voeding te gaan eten. Want dan gaan je cholesterolspiegels beter. Echter, laat je niet gek maken. Want de hoogte van de cholesterolspiegel is misschien niet helemaal iets waar je op kan gaan sturen. Want ik heb nog een laatste sheetje voor jullie. En dat gaat over de verzadigde vetconsumptie en de sterfte door coronaire hartziekte. En als je dit sheetje bekijkt, hè, dan zie je aan de linkerkant, die balkjes, dat gaat over de consumptie van vet. En de rechte balkjes, dat gaat over de sterfte door hartziekte. En dan zie je tot je verbazing dat dat onderste rijtje, Oostenrijk, Finland, België, IJsland, Nederland, die hebben een behoorlijk grote verzadigde vetconsumptie en die hebben een hele lage sterfte door hartziekte. En die bovenste rijtje, dat bovenste rijtje, Georgië en Tajikistan, ik heb bijna niet afspreken, joh. En dat is, ik weet niet eens wat ligt. Macedonië, Oekraïne, die hebben een lage verzadigde vetconsumptie en een enorme sterfte aan hart- en vaatziekten. Dus besef even, het vorige sheetje was al dat het niet gezegd was dat hoge cholesterolspiegels zorgen voor hart- en vaatziekten. En nu zie je al dat het niet gezegd is dat verzadigd vet zorgt voor hart- en vaatziekten. Dus laat je niet gek maken. Wat het belangrijkste is in het hele cholesterol gebeuren, is dat de verhouding goed ligt. Dus dat je genoeg HDL hebt ten opzichte van LDL. Dus denk 1 staat er 4. Dus LDL 4, mag niet 4 keer zoveel zijn, niet meer dan 4 keer zoveel dan HDL. Ja, dus HDL is altijd lager, maar de verhouding, dat is van belang. Ja, en de hoogte is eigenlijk veel minder van belang. Echter, besef wel, als je heel veel LDL-cholesterol hebt, dan kan dat LDL wel heel makkelijk beschadigen. Ja? Dus dan is het misschien wel verstandig om antioxidanten extra binnen te krijgen. Nou, doen we nog één vraag en dan vind ik het mooi genoeg. Annette vraagt, als je nou wel genoeg antioxidanten hebt, maar niet genoeg HDL, wat gebeurt er dan met de LDL-vrachtwagentjes? Ja, als je... En niet genoeg HDL, wacht even, dan is het wel van belang. Dan is het wel van belang hoe het met de verhouding is. Annette, tegenwoordig worden de labwaarden, er wordt een waarde gehangen aan hoeveel LDL en hoeveel HDL. Het is heel verstandig om die meteen weg te poetsen. Om er niet naar te kijken, om alleen te kijken naar de waarde totaal.
En één van de twee waarden LDL of HDL. En dan gaan kijken wat de verhouding is. Dus kijk niet naar de gewenste verhouding op je uitslag. Want dat zijn omgerekende verhoudingen. Op basis van. Dus daar raak je hartstikke van in de war. Dus kijk naar totaal en kijk naar één van de twee, LDL of HDL. En als je als de verhouding niet oké is, dus als je te weinig HDL doet ten opzichte van LDL, dan moet je kijken of je iets in de voeding kan bewegen, dus minder koolhydraten binnen zien te krijgen, waardoor je meer HDL zou kunnen maken, hè, de verhouding beter komt te liggen, en zorg dat je genoeg antioxidanten binnenkrijgt, want dat beschadigt de boel niet zo goed. Niet zo snel. Ja? Goed. Nou, volgens mij hebben jullie nu genoeg informatie waar je mee vooruit kan. Geef een vignetje, hè. En de laatste sheet, dat is misschien wel de leukste sheet, wat te doen. En die heb ik gedurende dit webinar al feitelijk behandeld. Ja, dus wat je ziet is, wat gaan we doen? Hoe ga je dat doen? Wat zijn de praktische tips? Je ziet, wat kan je met de voeding, wat is handig om er meer in te schuiven? En wat is handig om een beetje weg te laten? Zie je, dus je ziet al heel duidelijk dat als je naar richting normale gezonde voeding, hè, ik zeg dat altijd maar zo, gewoon een beetje normaal eten, dan kom je al een heel eind in de buurt. En dan zie je ook dat een heleboel dingen gewoon beter komen te liggen. En nogmaals, denk aan de verhoudingen. En laat je niet gek maken door hoogtes. Want het gaat echt om de verhouding. Ja, en je ziet in de sheetjes, hè, had je gezien, dat hoge cholesterolspiegels niet per se schadelijk zijn. En dat lage cholesterolspiegels misschien wel veel schadelijker zijn. Dus dat, ik denk dat dat een take-home lesson is. Goed. Dames en heren, bedankt. We zijn trouwens vandaag met meer dan 500 mensen. Dus dit is best wel een leuk webinar. Best wel graag 500 mensen, heb ik nog nooit in de zaal gehad. Leuk. Oké, jongens. Bedankt dat jullie er waren. Ik hoop dat je er wat van opgestoken hebt. En doe er wat mee. Het ligt nu bij jezelf. Ik heb het goed uitgelegd, hoop ik. En tot volgende keer. Dag. We sturen de presentatie nog na, hè? En ze kunnen de presentatie nog na. En ik stuur nog een verhaaltje erachteraan waar dat gedoe met die statistiekjes in staat. Ja, dus je krijgt van mij een verhaaltje waar dat op gebaseerd is, dan met die statistiekjes. En hoe je dat kan lezen. Dus die komt er nog bij achteraan. Dus die gaan we vanavond niet meer doen. Dan dadelijk eerst een wijntje drinken natuurlijk, hè. Zo goed voor het cholesterol. Die sturen we morgen er even achteraan. Yes? Ja. Goed.